jullie weer kijken naar een nieuwe Do-It-Yourself van Thuis uit Gewoonhuis. Het is bijna kerst en vandaag ga ik laten zien hoe we deze ster gaan maken. Wat ben je hier voor nodig? Een ster als basis, wat soorten kerstschoen, ik heb Nobles en Pines, wikkeldraad, verschillende bijmaterialen zoals dennenappels en sterretjes, verlichting als laatste een touw om of op te hangen of gewoon voor de sier. We gaan hiervoor beginnen met het wikkeldraad en zetten dit vast aan een ster door middel van gewoon een paar keer omheen te draaien. En vervolgens gaan we de breedte van de ster omwikkelen. Dus je draait hem eromheen en vervolgens draai je één keer rond zodat hij vast blijft zitten. En zo ga je kruislinks de ster bedekken. Zodra de ster bekleed is met het wikkeldraad, gaan we beginnen met de aankleding. We hebben hier voor de groensoortjes en we beginnen met het nobles. En eigenlijk is het gewoon een kwestie van plakken. Aan de ene kant van het nobles plak je de lijn. En het tweede soortje leg je er bovenop, zodat ze aan elkaar vastplakken. En zo ga je verder tot je de ster helemaal bekleed hebt. De nobelen zitten in en we gaan nu verder met het andere groen soortje, dat is de pines. Dit zijn wat langere takken en die kun je ook gewoon erbij tussen plakken. Het groen zit er nu in en we gaan nu beginnen met het bijmateriaal. We hebben hiervoor grote dennenappels, kleine dennenappels, wat sterretjes en kaneelstakken. En deze plakken we er her en der bij tussen. Als laatste voegen we nog de lampjes toe. Het doosje is altijd vrij lelijk, dus om die af te werken nemen we een stukje vilt. Die we er omheen draaien. En dan zetten we vast met een draadje met ijzerdraad. Zo. En met dat draad bevestig je het doosje gelijk op aan je ster. Zodra je dat gedaan hebt, kun je de lampjes gewoon door je ster heen wikkelen. En maak je hem helemaal af. Ik heb mijn ster klaar en wil je nou thuis ook zo'n mooie ster maken? Hebben wij bij Thuis en Gewoonhuis deze tassen klaarstaan met alle benodigdheden. Ik wens jullie heel veel succes en alvast hele fijne feestdagen. Tot de volgende keer.